Kijk, dit is mijn arm dus, hè. Dit is gewoon een plusse beestje. Waar ik mijn arm in heb. Dit is mijn vechtbuddy. Hij vindt het leuk om met mijn hand te vechten. Kijk, zie je, dit is gewoon een handpop. Dit is mijn vechtmaatje van Levi. Een vechtmaatje van Levi, een handpop. En hij gelooft het gewoon. Een speelmaatje, vechtmaatje. Wat is het nou, je sparmaatje, schat? Ja, je sparmaatje. Ja, lieverd. Je sparmaatje, die pakt hem terug. Ja, Levi. Dit is je sparmaatje, Levi. Niet aan zijn staart. Kijk, mijn arm zit er. Het is je sparmaatje. Ja. Ja, het is een sparmaatje. Ja, een vechtmaatje. Ja, een vechtmaatje. Een vechtmaatje. Ja. Kijk maar, dit is een vechtmaatje. Dit zijn mijn vingers. Dit is een koppie. Dit zijn mijn handjes. Hier zit mijn arm in. Maar Levi vindt hem leuk. En daagt hem ook uit. Hij aait hem ook. Ga ik mijn hand eruit doen. En dan laat ik hem aan hem over. Zo.
is hij nou? Waar is je vechtmaatje nou? Waar is je vechtmaatje nou? Nou, ben je klaar met vechten? Ben je klaar met vechten? Nee, Levi. Ben je klaar met vechten, Levi?